ben Ishita Narain. Ik ben exploratiegeoloog op de afdeling exploratie van Staatsolie. Als wij een olievondst hebben gehad, gaan wij dan de volumes berekenen, het gebied afbakenen en dan dat overdragen aan Field Evaluation and Development. In geval het economisch winbaar is, gaan ze dan met een development programma beginnen en dan pas gaat het naar productie. Ik ben Annette Schuitenmaker, superintendent van Tamba Region Northwest Operations. En onze taak is om zorg te dragen voor de optimale productie van de toegewezen bronnen in Tamba Region Northwest en het onderhoud van de daarbij behorende productiefaciliteiten. Wij starten zo'n bron op. We moeten ervoor zorg dragen dat die bronnen blijven produceren. Ik ben Carlos Huges en mijn functie is de refinery manager. Het managerteam is er verantwoordelijk voor dat deze plant op een veilige manier gedraaid wordt en dat we de producten met de juiste specificaties, de juiste kwaliteit, op tijd aan de klant kunnen afleveren. Om en bij 60% van de plant die is reeds in bedrijf. Rest ons nog in de tweede helft van dit jaar, wanneer de plant helemaal afgerond is, de premium staatsolie diesel te maken en de premium staatsolie gasoline te maken. Ik ben Karin Liakwi. Op de refinery ben ik de HSA manager. Wat inhoudt dat ik dus het staatsolie refinery management team adviseer met allerlei gezondheid, veiligheids- en milieuaspecten. Door de veiligheid te garanderen, garanderen we hiermee ook de continuïteit van onze operatie. Mijn naam is Arnie Kleiboer en ik ben de operations manager van SPCS, Staatsolie Power Company Suriname NV. We moeten dus zorg dragen dat de elektriciteitsvoorziening mede gegarandeerd wordt in Suriname. De nieuwe raffinaderij die er nu bij komt, gaat ook veel vermogen nemen. In totaal krijgen we dus dan 96 megawatt wat we dus geïnstalleerd hebben. Ik ben Klosine Tjappa en ik werk al 4 jaar voor Surgold. Ik ben gestart als community relation. Nadien heb ik dan de frontdesk gedaan en uiteindelijk ben ik nu bij de HR department. Dat Staatsolie als Surinaams bedrijf meedoet in de mining vind ik geweldig. Het brengt voordelen aan Suriname en ook de lokale bevolking. Ik was eerst pognogger, dan meer Surgold te komen. Dan heb ik een transitie naar Surgold. Mijn vermoedtak Staatsolie heeft 25% aandeel in haar bedrijf. Dus dat is altijd goed voor een verdere vooruitgang van ons land.